Ik begrijp niet waarom. Maar er zijn mensen die in hun leven besluiten om anderen kwaad te doen met kwaadaardigheid, met leugens en met mishandeling. Maar ik wil dat je dit heel goed onthoudt. Al die mensen die vanuit de duisternis handelen, mogen niet op dezelfde manier behandeld worden. Je hoeft ze niet te haten. Je hoeft niet in hun spelletje mee te gaan. Wat ze nodig hebben is een hoop geluk. Want vroeg of laat weten we allemaal heel goed dat het leven zijn tol eist. Dus als je niets goeds hebt gedaan, als je niet oprecht bent geweest, komt de last van wat je geeft altijd terug. Dus ook al geloof je het niet en is het moeilijk voor je, wens die mensen toch veel succes. Want door wie je bent, zal je het op een dag meer nodig hebben dan wie dan ook. Karma vergeet niet en de tijd heelt niet alles, maar het zet alles wel op zijn plaats. Het kwaad dat je vandaag doet, is het geluk dat je morgen nodig hebt. Gewoon, dit is het.